Passie of pasta is een tragicomisch stuk over een traditionele Italiaanse familie van pastamakkers. De twee zwanen in het gezin hebben een groot geheim en het waren dat net aan haar familie te vertellen. En dat zorgt voor de nedige dilemma's en spannings. Zo Wouter, toen had het publiek in Burgum een zinnig stuk beloofd. Maar ik heb dat wel weer maar zien. Een zinnig? Nee, zoals het er nu uitziet is het niet zo zonnig meer buiten nu op het ogenblik. Nee. Ja, we waren net inderdaad bezig met het overleg. En toen, de buienradar was niet helemaal helder, maar toen regende het eigenlijk hier nog niet. Maar ik merk nu, we zijn nu een uurtje later en nu begint de regen dus gewoon veel meer te komen. En de vraag is natuurlijk, gaat dit nu de hele tijd zo door? Nou, dit weer, zoals het nu regent, is gewoon te hard. Het is niet echt dat het nou met bakken naar beneden komt, maar het is ook geen misere meer. En als je daar gewoon een tijd lang in speelt, nou, de kleding wordt natuurlijk hard nat, heel nat. Maar ook het podium natuurlijk, dat loopt op een gegeven moment vol en wordt glad. Dus het is, nou ja, voor het publiek die daar moeten zitten, lijkt me ook geen pretje als je de hele tijd in zo'n zeikerige... Koud is het zo, maar dat was het van de week ook. Ja, maar dan met die regen. Kijk, als het droog is, dan... Luister, ik stel voor dat we nu toch besluiten om door te gaan. In het ergste geval kunnen we ook gewoon bij aanvang voorstelling op het podium gaan met de handmicrofoon en zeggen mensen, deze omstandigheden, we hebben echt tot het laatste moment. Ja, weet je, en er zijn er 100 man zeg maar vanavond. Maar mensen zijn die komen ook niet uren ver gereisd of zo. Dus of zijn al die gaan dan weg. Precies. Ja. Dus laten we het maar zo doen. In het uiterste geval kunnen we om 8:45 nog besluiten van jongens, ik ga met de handheld het podium op en sluit het alsnog. Maar als het dan echt droog... Het enige jammer is dat de spelers dan al bij helemaal natuurlijk klaar zijn en gesminkt, dat snap ik. Ja, ik zal gewoon beginnen. Ja. Echt, ja, bedoel. Ja? Dat is wel heel bijzonder, want het gaat natuurlijk onder andere over een familie waar in ieder geval de 2 zonen, de 3 kinderen die ze hebben, dus 2 zonen en een dochter, waarvan de 2 zonen allebei op mannen vallen. Dus dat was wel, ik denk, oh, dat is wel aardig. En ook hoe die vader daar een ontzettend drama van maakt. Ik bedoel, die maakt van zijn leven een hel, omdat hij niet accepteert dat de wereld verandert en dat dingen anders zijn dan hij wil. Dus hij maakt van zijn leven zo'n drama. Nou ja, dat is op zich zowel tragicomisch als soms ook heel hilarisch. Oma, de Beppe, die zegt op een gegeven moment, als je altijd doet wat een ander wil, dan heeft je leven geen zin. Dus dat is wat mij betreft het thema van het stuk. En daar gaat het eigenlijk ook over. En dat heeft natuurlijk met homoseksualiteit te maken, maar niet alleen. Ik bedoel, er zijn meer mensen die daar ongelukkig zitten te doen, of die een ervaring hebben waardoor ze toch iets anders hadden dan wat ze wilden. Maar goed, die zoeken daar ook een uitweg voor. En dat gaat altijd... Word jezelf en dat gaat met vallen en opstaan. Maar dat heeft ook te maken met, oké, ik kies nu voor mezelf. Ik ga ervoor. Nou ja, ik denk het thema heeft natuurlijk ook met mij te maken. Dus in die zin, dat vond ik wel bijzonder. Dat, zeg maar, mijn eigen persoonlijke situatie is ook dat ik natuurlijk ook homoseksueel ben. En dat mijn vader dat absoluut niet accepteerde. Dus in die zin is dat vergelijkbaar. En door de tijd heen, ja god, dan moet je toch je eigen leven vormgeven. En dan kan iedereen van alles vinden. En dat is natuurlijk ook het thema van het stuk. Wil ik mezelf zijn of doe ik wat een ander wil? Ondertussen is het water net beter op worden. Dus buien raden er maar weer bij. Wat telefoontjes plegen. Kan je iets zeggen over de intensiteit van dat buienfront wat over ons heen komt? Want dat is een beetje het... En het bestuur nog maar eens om tafel. Ik heb nu om 8:30 van een bericht gekregen dat de achterkant van het regengebied nu 100 kilometer oostelijk van Groningen ligt. De vaart richting Friesland gaat er wat uit. Er blijft dus ook na 21:15 nog wel een uurtje licht regen of motregen. Als uit neerslag in de avond de vaart eruit gaat, gaat hij er altijd langzamer uit. Dus mag je verwachten
Ja jongens, 10:30, 11 uur blijft het gewoon zeker. Mag ik even jullie aller aandacht? Ja. Het is een hele spannende avond. Ik doe het open. We hebben 9:45 met de meteo contact gehad. En op basis van de inzichten van dat moment leek het erop dat tussen 9 en half 10 dat front zo ver voorbij zou zijn dat het droog zou worden. We hebben als bestuur daar net ook over overlegd, ook in samenspraak met Wouter. En we hebben besloten vanavond niet te spelen. Sorry voor iedereen die al zo mooi in de kleren staat, maar het is voor jullie niet fijn, maar het is ook voor mensen die, jullie bewegen dan nog een beetje, maar voor mensen die straks uren in het theater stil moeten zitten, in de regen en in de kou, dus met name die temperatuur, was het 18 graden geweest, geen enkel probleem hoor, heb ik ook wel eens in Jork meegemaakt. No problem, maar we gaan het niet doen. Tikken, geen iepen losspul in Burgum. En dus ik net bij jou op televisie. Maar misschien ben je nog wel nieuwsgierig worden naar het stik. In dat geval is Passie of Pasta, moordtjoen, sneurtjoen en naaiwieken nog te zien. Als het ware talent.